nieuwe vlog. Deze vlog is op TwitchCon. We zijn hier in San Jose voor TwitchCon 2018. Ik ga jullie meenemen. Pak een lekker drankje erbij. Geef deze video alvast een duim omhoog. Subscribe op mijn channel. En dan gaan we beginnen. Hallo, het is vrijdagmorgen en we zitten hier aan het chillen bij het zwembad. Ik wilde er net uitgaan en ik denk, ik start mijn vlog even. We hebben hier de hele tijd gestreamd in het zwembad, dat was vet leuk. En nu gaan we de rest van de dag beginnen. Ik zou zeggen, let's go. We zijn ready voor TwitchCon, dag 1. Dit is mijn outfit. Dadadada. Die kun je op Instagram vinden als je dan nog niet gevolgd bent. Doe dat meteen, like alles, dan maak je mij meteen blij. Maar we gaan vandaag eerst naar TwitchCon. En mijn batterij is bijna leeg, dus ik hoop dat we veel kunnen filmen. Maar als die leeg is, is die leeg. We zijn binnengekomen en dit is de afgeleide druk. Je zag het al in het vorige clipje. En we zitten nu bij Keynote. Ik ben heel benieuwd wat voor nieuwe dingen we vandaag te horen gaan krijgen. Vlog en zonder Mattia. Doei! We zijn op de TwitchCon Open Party! I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you want... En nu is het wachten op de Uber. Goedemorgen bij een nieuwe dag van TwitchCon. Vandaag begin ik best wel vroeg, het is 9:30 en ik begin met een brunch met Team Kitty. Daar zit ik bij en ik heb die meiden nog nooit ontmoet, dus ik ben heel benieuwd of ze een beetje leuk zijn in het echt. Daar ga ik nu heen. Travel and go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna... Ik zit dus al een hele tijd te twijfelen om mijn camera te verbeteren en dit is wat ik wil. Met die camlink van Elgato. Kijk, dit is hoe het nu mijn stream is en dit is hoe ik het wil. Oh my god, ik moet dit echt. Zo, we zijn de TwitchCon ontsnapt en eventjes op deze hele grote, ja wat is het, een soort parking lot met allemaal winkels eraan vast. En we zijn nu bij Best Buy, gaan we naar binnen. Want daar zou dan eindelijk een stopcontact moeten zijn. Weet je wel, zo'n converter van Amerikaans naar Nederlands. Dus fingers crossed dat ze die hier hebben, want anders zijn we echt wel de sjaak. Maar hebben we echt wel geprobeerd. Oh, sorry. Dus, we hebben even omgekleed. Let niet op al deze zooi. Dit is alles wat ik heb gekregen en neergeflikkerd heb. Het gaat even om de jurk, oké? Okay? Dit is de jurk en ik heb deze nog nooit aangehad. Hij heeft hier see-through en ik wilde andere schoenen aan, maar ja, eigenlijk past alleen deze schoenen hieronder. Ik heb maar 3 paar schoenen bij, wat voor mij heel weinig is. En nu gaan we dus naar de Twitch afterparty en ik heb er heel veel zin in. Wacht, ik draai wel even om. Dan kun je zien hoe ik mijn make-up heb gedaan. Dus ik ben een beetje heftigere make-up dan normaal.
moet kunnen. Oh, en ik moet nog een lipstiftje op. Maar dat zit allemaal in mijn handtas. Tijd om te gaan. We zijn weer terug van het feestje. En het jurkje was erg leuk. Beetje overdressed, maar moet kunnen. Kijk, de achterkant is ook heel mooi. Maar het is kapot. En ik vind het jurkje wel leuk. Alleen hij is iets te... Hoe zeg je dat? Je ziet een beetje alle fout oneffenheden in je lichaam. Nou zeg ik niet dat ik vetrollen heb. Maar je ziet gewoon... Ja, ik kan het even laten zien. Kijk, je ziet... Gewoon net het rolletje wat hier, je ziet net zo'n, net nog niet in shape zoals ik zou willen. En hij is kapot, de jurk. En dit wil ik dus al de hele avond doen. En ik dacht, ik doe het op camera. Doei! Kleren kapot scheuren. Ja, dat doe ik echt het liefst als ik een gat in mijn panty heb. Dan kom ik thuis, het eerste wat ik doe is... Wat, is dat raar? Ja, een beetje. Hier moet ik in de normaal toe gaan. Dat is echt helemaal geweldig. Dat geeft gewoon een t-shirt uit. Nee, dat vind ik dan weer niet leuk. Nee, want dan ga je met die ingeknipte shirtjes al erheen. Ja. Ja, dat doe ik niet. Dit is, weet je wel, gebeurd onderweg. Dus nou mag ik kapot. Doei. Slaap lekker. Had ik deze dag al geopend? Dat weet ik niet eens. Goedemorgen. Het is dag 3. Ik ben even op dit moment aan het streamen op mijn bed. Wat heel vreemd kan overkomen, maar het valt mee. Ja, we zijn aan het streamen. En we gaan nu naar TwitchCon. Daar ga ik ook nog even streamen. En dit is alweer de laatste dag van TwitchCon. Dus sad face. Nog 2 feestjes vandaag ook. En TwitchCon. Let's go. Ik ga jullie filmen. Hallo, willen jullie jezelf zien? Zo zie je eruit. Waarvan? Oh, YouTube. Wow, live een vlog meemaken. Hoi, kom je een vlog? Oh, hello. Bananen op. Super chill tegen de zon, hè? Zo. Ja. Op vakantie deed ik steeds Nicky's shirtje zo. Dat werkt ook wel vaak. En toen zei Nicky, je lijkt van de Taliban. Oh, wauw. Dat doe ik op werk ook wel vaak vandaag. Ja, dat is fijn, hè? Liedjes zingen. Gaan we Robin hier doen? Niet zingen, dat weet ik wel. Oh? Gaat het niet worden, man. Ik denk dat niemand dat wil horen.
We zijn op dit moment bij de borrel van Hunt Showdown. Ja, het is een mixer. En er is ook eten bij, maar ik heb het al bijna op. Dus slechte vlog. Bas is er ook. En Jay. Hallo. En Robin. Die heeft wel een vol bord. Dus sowieso. Zo ziet het eruit. Bas, wissel jij anders even een bandje? Onze handyman. Ze dronken kop. Bandje verwisselen. Ja, ik heb wel een aardige borreltjes op hoor, ik weet niet, maar... Je kijkt ook echt alsof je hier heel blij bent. Ja, ik ben hier echt fucking blij mee. Wij slopen weer de Uber. Dankjewel voor het kijken. Dit was weer TwitchCon 2018. Voor ons is het tijd om naar huis te gaan. Ik wil een shout-out doen naar Bas voor het camerawerk. En Bas en Robin allebei voor een gezellig gezelschap hier op TwitchCon. En natuurlijk een shout-out naar jullie thuis. Want door jullie kan ik hier zijn. En ik heb het echt super naar mijn zin gehad. Dankjewel ervoor. Dikke duim omhoog. Comment. Iets superleuks in de comments. Zodat ik erop kan reageren. En vergeet niet te abonneren. Tot de volgende keer. Tjus.